Daisy. Oh, Peach. Glendy. Mario. En Spidey. Nee, hey, net meer van. Maar net meer. Doei! Bedankt voor dat kraambezoek. Hoi! Peach, Daisy, Spidey, Bibi, Yveske, Mario, Glendy. Daar is er nog Skittle, Puck en Shiny ergens. Die is al iets. Daar is Shiny. Skittle, Puck. Rijntje. En Uniek. Mooi hè? Hij heeft zo'n mooie baby gekregen. Dat is een goed dienst hè? Geen goed speciaal voor de niet. Ja. Sophie? Vooral nu hè? Nou, niet. Hey Coralla. Hey. Sally. En Lomke.
Uniek en ik ben samen ontsjen. Oh, I'm so happy. She takes milk on her own. She's nursing. Leuk. Sorry. Yes. Hey, korallen. Oh, hij is wel lekker rood. Oh, braaf. Oh, yes. I'm happy it's working. Hey. Hoi. Goed zo. Hey. Oh. Sweet. Hey, goed zo. Hey, braaf hè. Niet zo korallen. Oh, she's so sweet. Hey, you're a great mom. Nice. Hey beestje. Kom maar. Braaf. Goed zo. Goed zo.
Ja. Hé, hey, Blomke. Hé. Hey. Blomke schrikt. Van Rijntje. Kom. Ze dat niet, hè? Nee, nee, ze dat niet. Nee. Rijntje is hartstikke lief. Ja. Sally. Ja. Ja. Goed zo, Sally. Oh. Hier is Sally.